Goedemiddag, beste mensen. Ik meende dat iemand mijn speech bij zich had. Want anders vergeet ik de helft. Maar ik ben blij dat ik hier even naar Amsterdam kan komen om jullie toe te spreken. Want we zijn één Nederland, één groot Nederland. He, met mooie Waddeneilanden daaromheen. Weet je, ik ken Nederland al 46 jaar vanuit Suriname vandaan. En dat moet wel zo blijven. Ik ga even deze speech opspreken waarvan ik niet uit mijn hoofd kom, maar daar staat best wel belangrijke informatie in. Waarom zijn we nu eigenlijk gele hesjes? Oh, ik heb een papiertje vandoor. Wij zijn de gele hesjes. Wij zijn niet eng. Wij zijn niet gewelddadig. Wij zijn niet slecht. Wij zijn niet links en ook niet rechts. Wij zijn één gele familie. Wij komen op voor de rechten van de burgers. De meeste van ons hebben gewoon een baan. Een gezin. Een privéleven. In onze vrije tijd op straat. Voor iedereen. Omdat wij vinden dat iedereen recht heeft op een goed bestaan en liefde en saamhorigheid. Iedereen heeft het zwaar. Iedereen heeft het zwaarder. Krijgt het zwaarder. Moeilijker. En het is moeilijk dat je het nog krijgt. Omdat het systeem in Nederland alles kapot maakt. De mensen die niet meer voorop staan, gaan er allemaal op achteruit. Want dat hoor je Rutte nog steeds zeggen. Ja, jullie gaan erop vooruit. En iedereen trapt er opnieuw in. Dat is niet goed. Wij zijn mensen die niet meer klagen achter een computer, zeg maar. Maar actie ondernemen en de straat op gaan. Voor iedereen, dus ook voor jou. Voor ouderen, jongeren, jeugd, politie, leraar, verpleegster, advocaten. Iedereen wordt genaaid door de overheid. Dus klaag niet langer. Kruip achter je toetsenbord vandaan. We laten ons niet langer bekritiseren. Sluit je aan bij de gezelligste familie van Nederland. En straks de hele wereld krijg je zover terug. Je krijgt er zoveel voor terug dat je straks een grote familie wordt. En heel veel nieuwe fantastische vrienden met een hart van goud. Geel. Mensen, ga zo door en hou iedereen wakker. Want Zoetermeer, die slaapt nog, helaas. Maar die zullen we ook wakker krijgen om mee te doen. Mensen, ga zo door. Jullie zijn mijn familie. Ik kies voor jullie. Jullie zijn allemaal mijn broeders en zusters. Dank.